Frans van Gesthuizen, vlak na de wedstrijd, MVV NEC 0-0. Met wat een gevoel sta je hier? Ja, met een heel vervelend gevoel. Ik denk dat er maar één team vandaag verdiende om te winnen. En eigenlijk ook gewoon had moeten hebben. Vanwege de goal die we niet gekregen hebben. En dan is het heel vervelend dat jij punten haalt in een wedstrijd waarin je al volledig gedomineerd hebt. We moeten hier gewoon winnen. En ik denk dat het spelbeeld daar ook naar was, maar het is niet gelukt, dus dat is gewoon kloten. Ja. De eerste helft was redelijk van jullie kant. Wel wat kansjes, niet heel veel groter. Maar de tweede helft kwamen de kansen op rij, zeker voor jou. Ja, zeker. Ik had volgens mij 2 schoten en daarna die goal, maar die zagen ze niet. Heb je de foto al gezien van de dwal over de achterlijn? Ik wel. Hij was echt een meter achter. Nou, ik heb de beelden niet voor nodig. Volgens mij, ik denk dat iedereen in het stadion, ik denk buiten het stadion zelfs, heb gezien. Misschien zelfs mensen met zo'n stok dat die het nog zien. Maar degenen die erover gaan, zien het niet. En, ja, want even door de wedstrijd heen. Eerste helft was redelijk. Miste een beetje de grote kant in de eerste helft. Ja, we hebben ons positiespel was goed. Tot aan de meter of 20. De laatste fase inderdaad ontbrak het een beetje aan stootkracht. Aan gochme misschien wel slimmigheid. Een paar voorzetjes waar Zian kon koppen. Een paar keer aan de flanken door. Maar ja, net niet voldoende. In de tweede helft hebben we denk ik voldoende kansen gehad om deze wedstrijd te beslissen. En nogmaals hebben wij volgespeeld om te winnen en zij om niet te verliezen. Maar goed, uiteindelijk is het niet altijd eerlijk wat je krijgt in de voetballerij. Ja, je doet er niks aan, maar er was al wat irritatie. Ook van Rens van Heijden dat we een beetje aan de stok met de scheidsrechter. Dat helpt dan niet mee, zo'n situatie? Nee, natuurlijk niet. Je wil gewoon winnen, je moet gewoon winnen. En dan kan je ook over dat soort dingen gefrustreerd raken als dat niet naar je zin gaat, zeg maar. Ja, het was jouw eerste wedstrijd na de winst op vorige week, schorsing. Ja, je speelde vanaf minuut 1 echt, zat je lekker in het duel. Ja, het is misschien iets te kort na de wedstrijd en na zo'n verlies. Om dat zelf te hebben, maar ik geloof je. Nee, maar ik had zelf niet het idee dat ik naar een 0-0 wedstrijd zat te kijken in de tweede helft. Nee. Wij zaten eigenlijk te wachten op de goal. Nogmaals, heel veel de bal gehad, gedomineerd. Eerst zelf denk ik dat zij 1 kans hebben gehad uit de spelervatting. Kopbal van de Hurk. En voor de rest, hebben ze eigenlijk vooral geloerd op spelervattingen. Als ze net over de middenlijn een vrije trap kregen, gooiden ze hem erin. En probeerden ze op die manier kansen te creëren. En in de omschakeling, maar voor de rest zijn wij denk ik heer en meester geweest. En in de tweede helft iets meer gecreëerd dan in de eerste helft. Maar helaas niet gekregen wat we verdienden. In ieder geval positief misschien ook alweer. Echt totaal niets weggegeven. 1 kopballetje einde eerste helft, maar voor de rest echt helemaal niets weggegeven. Ja, dat was het momentje wat ik bedoelde. Dat was volgens mij uit een vrije trap, dacht ik. Een kopballetje van der Hurk. We hadden helemaal niks weggegeven. Wat ik zeg, gedomineerd. Eigenlijk alles goed gedaan wat we wilden doen. Alleen uiteindelijk gaat de voetbal ook om doelpunten maken. Ja, daarin kunnen we nog wel de lat wat hoger leggen. En dat kijk ook naar de voorwaartse. Nou, dan moeten we misschien iets meer brengen waardoor we wel die doelpunten maken en wedstrijden winnen. En uiteindelijk moet je dan ook soms een beetje geluk hebben dat doelpunten die gemaakt worden ook tellen. Ja, je was goed tussen de linies, hè? Goed aanspeelbaar. Want het spel was zeer beter, veel beter dan vorige week. Ja, ik denk dat ook, dat was eigenlijk vorige week ook al de bedoeling. En vandaag kwam het eigenlijk goed eruit. Alleen resulteert het dit keer niet in een overwinning waar we dat misschien nu wel meer hadden verdiend dan vorige week. Nou, heb je eigenlijk 1 echte spits in je selectie, Felix Konya. Die breng je niet in dit duel. Is daar een reden voor? Ja, we waren een beetje aan het dubben of we wel moesten wisselen. Want eigenlijk was er niet zoveel aan de hand. We hadden constante bal. We wilden eigenlijk ook een beetje met een balvaste spits proberen te spelen. Zodat we ook door het centrum wat konden doorvoetballen. Nu werden we vooral gevaarlijk vanuit de flanken. En met Dirk tussen de linies, zoals het zo mooi heet, kunnen we wel aardig voetballen. Nou, en Etienne is wat minder een balvaste spits dan Zian. En Zian heeft wat power bij ballen van de flanken met voorzetten. Dus dat was de keuze. En dat had niet zozeer met de persoon te maken, meer het type. Wat ontbreekt er dan aan in die laatste paas dat er geen goal uitvalt? Nou ja, dat is iets waar we vaker over hebben gehad. Ik denk dat we weer vaak genoeg rondom de goal zijn geweest. En daar moet je het gewoon afmaken. En waar het dan aan ligt, dat kan elke keer wat anders zijn. Of het is een bepaalde individuele kwaliteit. Of je hem net erin schiet of net niet erin schiet. Of de bezetting is niet goed. De voorzet is niet goed. Ja, zeg het maar. Maar we moeten daar wel aan blijven werken in ieder geval. Enigszins tevreden over het spel wel, met gevoel naar volgende week? Ja, zeker. Als je kijkt in vergelijking met vorige week, was een dag en nacht verschil met de manier waarop we gespeeld hebben aan de bal. Alleen je moet goals maken. Uiteindelijk heeft volgende week daar niemand meer over. Er staat een 0-0 bij MVV op het scorebord. En dan denk je van dat is 1 puntje, maar dat zijn 2 punten te weinig voor ons. Dus uiteindelijk kun je wel als trainers verder met de manier waarop we gespeeld hebben. En ja, je ziet ook wel, dat is wel een beetje het wisselvallige nog aan het team. Vorige week en nu, dat is een wereld van verschil. Volgende week een leuke wedstrijd. Jong Ajax op bezoek. Hoe kijk je daar uit? Ja, ik had er nog niet naar uitgekeken, maar die komen op bezoek inderdaad. Nou, mooie pot denk ik. Zijn je er klaar voor, denk je? Ja, zeker. Tuurlijk.
Ja? En rijden gewoon drie punten halen tegen Jong Ajax. Nou, wij gaan nooit voor iets anders het veld in, dus dat gaan we ook volgende week gewoon doen. Ja, maar wel twee ploegen die zich redelijk ingraafden. Vorige week Den Bosch, ook MVV, ver op de eigen helft. Zou vonden ik iets anders zijn tegen Jong Ajax? Klopt, ja, wellicht dat dat een andere wedstrijd gaat zijn. Ja, wat ik zei, we hebben gespeeld om te winnen en zij hebben gespeeld om niet te verliezen. Dat is een goed recht. En daar hadden wij misschien in de laatste fase van het aanval iets meer tegenover moeten zetten. Wat meer kansen moeten creëren. Of aan het einde, in de kansen die we hebben gecreëerd, misschien eentje binnenprikken. En dan win je hier denk ik zeer terecht. En dat is nu een beetje een zuur gevoel dat je maar een punt meeneemt. Nou, dan volgende week maar. Ja, thuis. Succes. Dankjewel.